Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Anja Bovendaert, een van de eerste vrouwelijke troubadours van Limburg. Altijd goeie rood opgevolgd van zangers als Chef Diederen, Frits Rademacher en de Sittardse butenredner Frenske Appelmans. De meeste mensen kennen Anja misschien wel van de LVK-liedjes, maar de zangeres heet veel meer in haar mars. Ik heb immer keer gezongen. Ja, ik heb in kerkkoren gezeten, daar is het bij mij gestart. En wie ik toen op de middelbare school, toen woonde ik nog in Zwamen met een vriendin, een optreden heb gedaan. Ja, ben ik, zal maar zeggen, ontdekt, om het zo maar te noemen. En ben ik solo gaan zingen in de jeugdkoren. En zo heb ik ontdekt dat ik zingen heel erg leuk vond. Mijn pap die vierde wel vastelovend. Mijn mam die waren van Noord-Limburg, maar die hou in het westen gewoond. Dus daar zit het niet zo in het bloed, zal ik maar zeggen. En ik heb het echt geleerd door in Sittard op stap te gaan met een groep vrienden. Ik heb het nu al jaren, ik ken er niks aan doen. Het zit bij mij al heel lang in het bloed. Ik ben er met geboren en vind je toch zo schoon. Het deed mij richtig goed. Het was ook in de tijd dat ik nog volgens mij net raadslid was in de nieuwe gemeente. Want toen waren Sittard en Geleen en Borg, niet te vergeten, één gemeente geworden. En toen heb ik met Ben Erkens een liedje geschreven, Als de muziek weer klinkt. Het was eigenlijk een samenwerking tussen Sittard en Geleen. Als de muziek weer klinkt. Zo start het. Als de muziek weer klinkt, is de zon weer voor ons daar. En zal dat koper blink, lopen vele achterna. Dan zet ik al mijn zorg op zee en vuil me vrij en blij. Het liedje moest iedereen bijeenbrengen. Ja, hebben we getracht. Hier in Limburg heeft muziek erbij. Stijn Wessels schreef ontzettend veel voor de Zittische vastelovend. Vaker nummers geschreven die dan in het Zittisch liedjesconcours, zal maar zeggen, gebracht werden. En daar hebben we op een gegeven moment een nummer naar huis gehad. Ik wil daar eigenlijk de provincie met gewoon veroveren. En mij gevraagd of ik dat zou willen zingen. Anja, het liedje, ze kunnen mij uit Limburg halen. Ja, dat klopt, maar Limburg, nee, doet mij, ja. En klopt het dat de oorsprong ligt in Turkije, dus in de eerste regels geschreven? Natuurlijk schreef. Ja, en er waren heel weer weg en nog inspiratie. En er was een tekst zo verder. Ja, dat is toch eigenlijk direct wel een nummer geweest wat me heel erg loog. Met echt een hele mooie tekst. Ze kennen mij uit Limburg halen, maar Limburg neemt mij. Doen ze rood, geel, groen op kolen, daar verschiet ik geen zon. Is ook later gebleken dat dat echt wel nu ook raakt. Want ik heb het ook in Australië, daar wordt het toen ook veel gedreed en ook gezongen. En ja, daar gaat het echt van verlu die dus weg zijn. Hè? Ze kunnen mij uit Limburg halen, maar Limburg nee doet mij. Dus ja, het nummer, ja, wat mij betreft toch wel. Ja. Blijf ik eens ergens zitten, de ganse avond pitten, dan zal mij dat niks schelen. Tirolerberg op zakken. Ik weet dat ik een vreselijk kleed aan hou. Als ik er nu naar terug kijk, denk ik, mijn god, wie heb ik dat gaan aandoen? Maar goed. Groen. Ik geloof het wel, hè. Groen, een beetje flats. Het was niet zo uitgesproken, zal ik Maar waarom? Geen idee. Ik heb me laten adviseren. Ze kennen mij uit Limburg halen, maar Limburg neemt uit mij. Doe ze rood, geel, groen op kolen. Ik weet dat we met 1 of 2 bussen zijn gegaan, met collega's en vrienden. En het was een hele gezellige avond. Ook een hele spannende, want het ging heel lang. Stond ik toch wel richting winnen. Liedje nummer 16. 19 punten. Anja Bovendaert, verzin hem. Anja, 19 punten.
op een gegeven moment merkt ze dat de lui van L1 vooral heel veel in de buurt zijn. Ze denkt van, wacht even, dit gaat een beetje heel erg spannend werden. De winnaar, LVK 2004, Paul en Leo met 2 maal afgezegd en nog te kort. Toen dacht ik dan gewoon echt weer. Ik heb dat met wedstrijdzwemmen ook gehad, waar ik ook altijd tweede. Ja, dat is meer voor de situatie geweest. Maar uiteindelijk denk ik dat ik, en daar wil ik niks tekort doen aan Paul en Leo, totaal niet, maar moreel gezien toch wel eerste ben geweest. Want ik heb heel vaak van jullie gehoord dat ze dat liedje altijd zijn blijven onthouden. Een boerzonge vrouw kan de deuren wel sluiten, want wat moet hij zonder hij en verstand? Ze steunt en ze stuurt en ze helpt hem besloten. Ze zorgt voor zijn huis, zijn stalen, zijn land. Tijdens nog de periode van het LVK heb ik ook nog metgedaan aan het boerinnenleven. Dat was een heel apart project waarbij oude beelden uit de jaren, ik meen 38, zwart-wit, zoals zelfs ook al wat eerste kleurenbeelden, over het boerenleven in Limburg. Beetje, doe leers duizend dingen. Doe wees moeder en boerin. Maar echt op de seconde, dus toen ging ze echt met een live orkestje. Zo stond ze onder in de bak en dan draaide de film en dan zong ze dus, bezong ze de beelden. Oude beurt, mijn lief, rieper, mijn geest. Uit hoofd is er altijd al geweest. Ik heb inderdaad ook heel veel andere hele schone dingen gedaan. En dat is voor kleiner publiek gebleken te zijn, maar dat is niet erg, dat is prima. Ja. Maakt niet uit wie lang het doet. Hongerweg nog mee. De zon op mijn gezicht. Al voordat ik mijn aangezichtsverlamming kreeg, dacht ik wel al van, goh, ik geloof dat dit de laatste cd wordt. Althans op de manier zoals ik nu bezig ben en gewoon een periode afronden. Nou ja, goed, 2 jaar later kreeg ik mijn aangezichtsverlamming. En ben ik dus ook gestopt, omdat ik een tijd niet kon kallen, echt weer spraaklessen moet krijgen. En ik het ook heel lastig vond om me weer onder de lui te begeven. Ik heb me ook echt een aantal jaren behoorlijk teruggetrokken uit het publieke domein, zal ik maar zeggen. In een donker, duister steeg, daar wo werelds immer zien, verborgen in de schemel, wo nemen zo's veun. Ik heb heel lang getwijfeld of ik nog eens voor de televisie een interview wil geven. Dit is voor het eerst in ruim 7,5 jaar dat ik nu denk, ja, ik ken de stap, dus het is heel raar. Maar dat zijn processen waar ze doorheen gaan. En ik ben nu ook dus benaderd om weer eens mee te doen aan een opname. Dus er gebeuren nu weer hele mooie dingen waarbij ik toch weer ga kunnen doen met wat ik het liefste doe. Wat ik van kinderen waren al heel graag doen, zingen. Ik heb immer graag gezongen. Heb ik 3 jaar horen zongen, neurde ik al Wooden Heart van Elvis Presley met. Muziek is altijd mijn passie geweest. Dus bij wet. In Oranje, daar denk ik mij. De ganze Welt dreht om dich her. De ganze Welt dreht om dich her. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.